reacties van ja, maar het viel als nee. Mijn kessen is een Triennezee. Ik wou het lange tijd net weten. Hoe kist u mij hier samen efterlitten? Stie ons ziens hier nog kort. Zoals du dat net meer voor mij hast. Bij mij genau de eren iepen. Du leidest vaak al bij die oorten sliepen. Het een brekker, krijgt nou dik die nedergaan. List op mij zitten, maar het werkelijk zijn. Is aan mijn nooien oren gaan. Het een brekker, just door dan net wat wij te keren gaan. Draaien bandjes, doch stek zeer. Maar voor mij is het uit en kleer. Hoe kist het oerdien het verkrijgen? Net eerst voor mij, maar door het voor die draaien. Het een brekker, krijgt nodig die nedergaan. List op mij zitten, wat het werkelijk zijn. Is aan mijn nooien oren daar. Het een brekker, just door dan net wat wij te keren gaan. Het een brekker, krijgt nodig die nedergaan. List op mij zitten, maar het werkelijk zijn. Is aan mijn nooien oren daar. Het een brekker, just door dan net wat wij te keren gaan. Het een brekker, krijgt nodig die nedergaan. List op mij zitten, maar het werkelijk zijn. Is aan mijn nooien